Kees van der Haas, uiteindelijk een 0-3 zege bij SCD 83. Het was een lekkere middag, dacht ik. Ja, het was zeker een lekkere middag. Wat de laatste weken een beetje ontbrak bij ons was vroeg een goal maken. En dat deden we vandaag wel. En dan zie je direct dat we veel makkelijker gaan voetballen. En dat pakte goed uit de eerste helft. Dat denk ik ook te maken met het systeem waar jullie in speelden. Op papier 5 verdedigers. Op papier zeg ik duidelijk. Ja. Maar daar verrasten jullie hun wel mee. 2 spitsen voorin. Ja, dat klopt. Iedereen die, de tegenstander die stelt zich altijd in op ons. We spelen meestal 4-3-3. En de trainer die had afgelopen donderdag een bespreking in de kleedkamer. Dat we op papier dan met 5 verdedigers. Maar eigenlijk speelden we met 3 achterop. En dan eerste helft Sivion en aan de linkerkant Ruben als hoge backs. En SCD wist niet helemaal wat ze ermee moesten doen. En daarom scoren wij ook vrij gauw. En die wisten niet waar ze moesten lopen de eerste helft. Vooral niet het eerste half uur. Nee, want je zag Richard Tempelman, of coach, op een gegeven moment aan de kant. Om gelijk vanaf het begin de boel een beetje bij te stellen. Ja, volgens mij hadden ze pas na een half uur in de gaten. Want toen begon hij ook dingen om te zetten. Maar dat pakte goed uit. En je kunt met dat systeem natuurlijk allerlei kanten op. Hè? Want op het moment dat het even niet draait, is het heel makkelijk om te zetten. Ja, we kunnen allebei, dat blijkt vandaag wel. We hebben dit seizoen nog niet gedaan, maar het pakt goed uit. Maar we kunnen 4-3 ook wel prima. Alleen de tegenstander die stelt zich daarop in. En dat wordt een beetje standaard. En misschien dat we nu met dit systeem de SCD goed hebben verrast. Heeft die omzetting dan te maken met het spel van de laatste weken of met de tegenstander van vandaag? Ja, weet ik eigenlijk niet. Weet je, kijk, de laatste weken, behalve tegen SVN dan, spelen we op zich wel goed. Alleen we scoren niet veel. Maar ja, je kunt ook niet alle wedstrijden met 5-6-0 winnen. Dat wordt wel een beetje verwacht van ons, vind ik. Maar goed, we geven zelf vrij weinig weg, vind ik, tegen Alvarez en Fit Boys. Alleen ja, we scoren niet zoveel. En dat doen we vandaag gelukkig wel. En wat dat betreft geef je vandaag eigenlijk meer weg, hè? Ja, inderdaad, klopt. Maar ja, dat hou je toch als je met 3 achterop staat. Eigenlijk speel je 1-op-1. Dus die kansjes komen toch wel. En vooral waren gevaarlijk met vrije ballen. Hun hebben veel lengte. Nou, wij waren achterin, kwam toch wel wat lengte tekort. En daar waren ze al één gevaarlijk mee, vond ik. En de doelpunten? Ja, de tweede even van je broer. Is een keepersfoutje, denk ik. Ja, zeker. Volgens mij werd hij ook nog geraakt door die rechtsback. Maar hij vloog er gelukkig mooi in. Kijk, en dat geluk hadden we vandaag wel. En de afgelopen weken viel hij net niet. En overal die werd net wel. Maar je creëerde vandaag ook meer van mij. Ja, zeker. En vooral met de snelheid aan de zijkant en dan Rixie in de spits, die kun je ook altijd wegsteken, dus je hebt altijd wel mogelijkheden. Kijk, en met 4-3 dan was het toch wel wat statischer en ik vond het prima gaan vandaag. En zelf denk ik ook een heerlijke wedstrijd gespeeld, hè? Ja, normaal stond ik altijd voorin. Ik weet nog wel hier 2 jaar geleden. Ik wou zeggen, dit is het veld waar jij weer wereldberoemd bent geworden. Het was vandaag ook weer lekker nat, dus het kon weer, maar ik... Ik stond vorige week dan al rechtsback en vandaag dan meer wat centraal, maar gaat volgens mij wel prima, ja. Ik had het idee dat je lekker gretig was, ook proberen weer van afstand, want het ontbraken de laatste weken denk ik ook een beetje. Ja, klopt. Ja, als ik hem vrij heb, ik bedoel, op training vliegt het er ook wel eens mooi in. Ik denk, ik probeer het gewoon, dus ja. En dan die tweede helft nog even, van dan gebeurt er eigenlijk weinig, hè? Van jullie komen gewoon niet in het probleem. Nee, klopt, maar er ligt ook een SCD, die hadden volgens mij ook niet heel veel zin meer aan. En wij konden gewoon de tweede helft lekker rustig aan doen. En de SCD die deed er ook niet veel meer aan, vond ik. Nou goed, dit voelt gewoon heerlijk. Een heerlijke zakelijke, duidelijke overwinning en goed voor vertrouwen. Ja, zeker. En dat nemen we mee naar volgende week.